mooi waar. Matten zit boetendoor. In de tuin. Hij zit maar zijn moezekontje in een luie stoel. Maar wat is dat nou? In de loft gaat het van... Flapper de flap. En de stemkes zei plegend... Toe hast kistipkes. Toe is net een echt mooi flinterke. Toe is de kele flinter. Matten zucht omheen. Een hele kloft flinterke gaat voorbij. Ze willen je stipkes op hun wiekjes. 1, 2, 3... Wel, 4 stipkes telt de moes. Maar vooraan is een flinterke zonder stipkes. En de oren laat je haar alle keer uit. Daar moet meer van weten. Het flinterke zonder stipkes gaat zitten. De orenflinterkes vliegen leidsend verder. Wat is er aan? Waarom laat je ze daar uit, flinterke? Hé, flinterke, waarom hast je zo verdriet? Ze Wat zeggen ze? Ze zeggen dat ik net een echte flinter ben. Oh nee? Nee, omdat ik net 4 stipjes heb. Oh, Ik ben hoor, zeggen ze. oh zo, zeggen ze dat? Nou, toen ik eens bij was een heel aardig flinterke bij, hè? Hoe is dat? Flapke. Oh, nou, ik ben Matten de Moes. Oh, geen echte flinter, hè? Oh, we zullen ze leren die aangewezen snotnooien. Oh, Maar hoe was dat dan dwaan? nou, dat is verstand. Kom maar mooi, Flapke, kom maar. Kom maar mooi. Matten rent voorop. En dan komt Flapke. Matten rent en Flapke fladdert. En na een skofke komen ze bij de tjustere bosk. Flapke vlucht naar onderen ta. Ze is een beetje bang voor de bosk. Een peer bijen vliegen er voorbij. Ze roepen... Geen jem de bosk in. Pas maar op, pas maar op. Daar ben het een flinterfretter. Ja, een echte flinterfretter. Is het echt weer, Matten? Dan wil ik net verder mee, hè? Oh, wat zo dat je? Die bijen, die ben het wies. Oh, die kan beter maar werken en net zo praten, stomme bijen. Van de eerste blom naar de koude blom. En dan maait de hunding naar de koerbloem. Kom, Flapke, Flapke, wat maakt we verder, doe jong? Ze komen nou dieper de bosk in. De bjemmen haar gezichten. Het liek het wel als ze lange jermen ha. En Flapke en Matten pakken willen. Oh, is gevaarlijk. Flapke weet nog heel tijd net wat Matten wil. Ineen bloot de moes steen. Waarom kies net verder, Matten? Nou, omdat wij er binnen. Zo, Flapke, zo maar, zo daar. Ze stenen voor een hele grauwe beem. In de beem zit een door. En bij de door hing het een gouden bel met een touwtje erom. Op een beem hing het een boord met letters erop. Flapke kon nog net lezen. Maar Matten wel. Even lezen, ja, Flapke. Tovenaar. Ja, dat zit er. Goh, Ja, waar is hier een tovenaar? ik zal lezen. Maar wat moeten wij bij een tovenaar, Matten? Is dat net gevaarlijk? Nou ja, dat moeten we maar afwachten. Toen was er graag stipjes, hè? Nou, misschien kan deze tovenaar ons helpen. Morgen gaat het verhaal over Matten de Moes en het flinterke verder. Nou maar lekker koesen, ontmoen!